Een simmerlang wurkje en wenje op het strand. Een dreambaan of net zo romantisch als het lieket. Linde Jelsme is van de KNRM en is op zoek naar lifeguards voor de Waadeiland. En op diezelfde Waadeiland had landschapsfotograaf Maarten Westmaas een jaar lang omspaand. En het resultaat is dit boek. Goeiejoen, dit is Bient. We beginnen met de vlechtelingen. Je tikt daar zachtjes tegen het raam. Het is een vreemdeling zeker, die verdwaald is zeker. Zal hem gauw eens vragen naar zijn naam. Sint-Nicolaas, Sint-Nicolaas, Ja, een stukje is dit van een documentaire van Dij, Joeke Kroeze, welkom. Over de vlechtelingen in Friesland. Die docu die wordt dit weekend uitgestuurd. Even hoe de scène die we niet krek zeggen. De Sinterklaasintocht combineert met de vlechtelingen. Ja, ik vond het wel een mooie zinstelling. Want het gaat over de burgemeesters en hoe zij omgaan met de vluchtelingenopvang. Met name de crisisopvang van de ouderen tijd vanzelf. En dan zit je maar zo'n puur Hollands feest. Daar stiet ik altijd die burgemeester voor die band. En dan dat contrast met die asielziekersband. En dan die tekst van het is een vreemdeling zeker, die verdwaalt is zeker. Ja, nou ja, dat zei dan eigenlijk alles hoe dit hele verhaal, vond ik. Ja, het is een documentaire waarin burgemeesters de hartrol spelen. Klopt, ja. Er zijn 4 burgemeesters hebben vregen om hier een maat te doen. En we hebben burgemeesters vregen omdat zij toch een hele centrale rol spelen in de hele crisisopvang. Ik maar de neetopvang. En zo zijn dit hele vraagstuk. Want ja, je bent burgemeester, dan ben je burgervader van je gemeente. En in die gemeente binnen mensen die binnen voor, er binnen mensen die binnen het chin of heel voelt chin. En je bent dan ik plotseling de burgervader van een paar honderd naaie bewenners. Ja. Nou ja, en die vraag komt vanuit Den Haag. Nou, het is een vraag, hè, van zeg eens even in je gemeente is er een locatie voor een crisisopvang. Maar heel Iepen is die vraag ik net. Nee. Want ja, er staan honderden, zo net duizenden mensen die moeten gewoon een plakje hebben. En dat moeten zij dan toch, maar de mensen om hun hinnen natuurlijk, organiseren. Maar zij binnen wel gezicht naar Boetenta. Ja, Vert Kronen, de burgemeester van Ljouwert, die had er het volgende over zijn in die documentaire. Nou, wat ik heel jammer vind is dat ik toch te weinig politici uit Den Haag zie komen. Om te kijken hoe gaat het nu. Of ze nou bij ons komen of in een ander deel van Nederland. Maar we hebben het hier goed voor elkaar. En laat dan ook zien, door ook te komen. Niet zozeer dat wij gewaardeerd worden, want daar kunnen we wel tegen. Maar laat ook aan de rest van de bevolking zien. Of het nou de premier is, of het zijn ministers of Kamerleden. Kom hier gewoon en laat zien, dat hebben jullie goed voor elkaar. Dat geeft weer steun ook aan de rest van de bevolking. Want anders overheersen alleen de negatieve beelden. Ja, Den Haag dus, die dat opluidt. Libbet dit ik onder die oren burgemeesters? Ja, nou ja, dat dilemma hè, van het is dan de landelijke politiek hè, die dan ik daar vaak over praat en ik net altijd heel positief en het gaat altijd over problemen. En de burgemeesters hier, hè, die zeggen dan we staan met de poten in de drek. Wij moeten het hier organiseren en ja, ik voelde wel zoiets van, ze hebben daar in Den Haag net altijd heel goed in de gaten van wat er nou dan correct in de gemeentes gebeurt. Nee. Dus dat is dan wel iets wat bij die burgemeesters wel libbet, ja. Ja, want hoe gaan die daarmee om? Want wij zeggen inderdaad die burgervader en we zeggen ze vaak toch wel politiek correcte antwoorden, Jan. Want iedereen is benauwd om wat verkeerds te zeggen in deze kwestie. Hoe gaan die burgemeesters in Friesland dat vond ik wel heel mooi, hè? Want ze staan daar gewoon, in dit geval echt alle fjouwen. En ik denk dat gewoon eigenlijk voor alle burgemeesters in Nederland wel geldt, want iedereen krijgt deze vraag. En je moet het daar heel ferm insteken. Je moet het daar gewoon vast in gaan. Van wat doe je dit? En natuurlijk zijn er mensen die binnen het zin en dat maak ik. En dat vond ik wel een van de relativerende opmerkingen. Van mensen vluchten uit Syrië en worden daar bedreigd in hun vrijheid, in hun democratie. Kunnen net samen zeggen wat ze denken. Kunnen hun daar net uitriepen op een manier zodat wij dat hier doen. En juist dat dat je hier zei kennen van ik ben er helemaal niet voor. En wat moet het die mensen hier? Je kent het maar eens wijs of net, maar je kent het je wel zeggen. Ja, maar hoe staan die burgemeesters er persoonlijk in? Wat doet het met hun? Ja, zij staan daar gewoon heel
binnen instinct steen op een hele positieve manier. Van wij staan je voor en wij doen dit. En zij hebben dus, ik wel steeds maar vanuit de bevolking, ik een heel soort stiepen kregen. Nou, dat hebben wij. Ik een afsjoen op televisie. Ik bedoel, kom weer al je kleren niet samen, weet ik wat al je. Dus zij binnen wel voor steengang, echt. Ja. En de zus bijvoorbeeld hem, Bilke, die dan bijvoorbeeld zei van ja, ik haal mijn motivatie echt uit het leeuw en ik. En Van Beckham die zei van ja, dit moet je gewoon doen met een warm hart. Ja. Hè? Dus je moet gewoon daar op een meestelijke manier, op een meestelijke mate, moet je daar insteken. Ja, Tjeerd van Beckham, de burgemeester van Smellingenlaan, Smellingen. die zei er het volgende over. Wij staan voor het Rijksbeleid, dat moeten we ook wel doen. Maar wat ik precies zei net eerder van, als je betrokken raakt bij deze mensen en je hoort de verhalen, nou, dan gaat je hart open en dan is het wel eens heel wrang als je ook moet zeggen van hier is letterlijk de grens. En dat je tegen mensen moet zeggen van u moet terug. Ja, je hart gaat open. Ja, dan Ja. zei hij dat, hè. En dit wie ik op een vraag, want Tjeerd van Beckham, maar hij moest er zelf ook wat omlaatje is, een VVD-burgemeester. Ja. En ik wil er juist ik wil een VVD-burgemeester bij hebben, want dat liep het mij. Ik het altijd maken omdat steeds maar VVD ik in dit verhaal, ja, ik daar soms wel kritisch in zit. Hè. Hebben we nog wel opmerkingen. Het moet al je sober en nou, Halbe Zielstraat ik nog wel wat ferme uitspraken die in de. Ja, VVD en Jereveen het chin AZC. Ja, hè, dus en dan zei hij, nou, just hem gewoon hier ik wel zo verrakselijk van ja, maar dat zil al je wel. Maar die vraag ik was meens. Ja, ik was meens en ik vanuit mijn functie wil ik je wel een warm hart voor hebben. En in Drachten, Smellingenlaan heeft dus specifiek ik nog de problematiek van de jonge asielziekers, hè, de minderjarige asielziekers zonder hart mem. De AMA's, Precies ja. daar, ja. En helemaal in deze discussie, nou, doen natuurlijk al die AZC's en alles wat met vluchtelingen te krijgen hier, wie in de publiciteit. En krijg toen weer de vluchtpartijen daar bij het AZC. Nou ja, daar is ik heel veel aandacht voor Westen. Hebben zij ik bewust kiezen om daar net in de landelijke pers ik verder aandacht aan te gaan. Dus op die vragen ben ik in het ingongen. En nou ja, dat is juist maar weer dat zij daar ja, op allerlei manieren maar wrakselen. Ja. We zeggen het snijn, dan wordt Ja, het uitgestuurd op Omroep klopt. Friesland en op de landelijke televisie. Ja. Burgemeesters in crisistijd. Joeke Kroeze, dank u wel. 104 jaar eerder, Eelke Bakker van Dokkum. En hij is een van de 22 100-jarigen in Friesland. En dadelijk sjoggen we bij hem thuis. Stroomwacht op de Waterland. Ja, ik weet net wat voor beeld dat dan bij jou opdropt. Maar ik denk dat voor een dadelijk een beetje hierom. Take me back to the sweet times, the hot nights. Everything is gonna be alright in the summertime. Baby, in the summertime. And even if I have to win the summertime. Baby, in the summertime. That is where I'll be. Linda Jasma, de KNRM is op zoek naar nieuwe stroomwachten voor de Frieske Waterland van het Simmer. Ja, dit is een prachtig filmpje. Het ziet er heel spectaculair uit, heel flitsend. Maar binnen ik mindere dingen van dit prachtige simmerbaantje? Nou, het is inderdaad een fantastische zomerbaan om daarmee te beginnen. Want het is zeker een positiviteit dat er zoveel enthousiaste jongeren zijn in ieder geval die deze baan leuk vinden. Maar er zit een wat mindere kant aan, is dat het soms ook wat minder mooi weer kan zijn op het strand of wat koud en fris. En Het bleef Nederland strandbezoekers. Precies. Ja. Dat hetzelfde geldt voor dat we nu de werving doen in de winter. Dat is ook iets minder positief. Aan de andere kant, er zijn zoveel mensen enthousiast om dit werk te doen dat de positiviteit absoluut het wint. Ja, maar als er echt nare dingen gebeuren en je met als lifeguard dan in actie komen, dan is dat net altijd prettig. Nee, absoluut niet. We zijn natuurlijk wel preventief bezig, dus we proberen het altijd te voorkomen in plaats van dat we echt een redding zouden moeten uitoefenen. Maar het is ook voorgekomen, dat blijkt ook uit de cijfers, dat we elk jaar natuurlijk reddingen verrichten die we liever hadden willen voorkomen, maar dat je niet altijd alles kunt voorkomen. Alleen de lifeguards zijn wel opgeleid om dit soort incidenten ook aan te kunnen en daar als team in ieder geval een goede redding voor uit te kunnen oefenen. Ja, vooral voorkomen dus van ongemakken. Nou, we zeggen hier, ik wil wat lifeguards in actie, onder andere vlaggen die planten worden op het strand. Wat heeft dat voor functie? Ja, we werken inderdaad met een internationaal systeem. En dat zijn de rood-gele vlaggen. Die geven eigenlijk de zone aan waar je onder toezicht kunt zwemmen. En dat is belangrijk om te weten, want onder toezicht zwemmen betekent eigenlijk dat je in de gaten wordt gehouden dus door de strandwachten. Wij noemen dat lifeguards. En die strandwachten die zorgen ervoor dat ze in ieder geval binnen
5 minuten bij jou zijn op het moment dat er hulp nodig is. Ja. Nou, in de praktijk is dat altijd korter, maar we geven aan dat is de tijd waarin we kunnen uitdrukken. Natuurlijk kijken we ook buiten de vlaggen, alleen het is een zonering om in ieder geval een afbakening te hebben op het strand, Ja. waar ook geen muien zitten. Nee, Dus en hoe eigenwijs ben dan de meesten? Want ik kan me indenken dat de meesten denken van, nou ja, dat zal al je wel. Ja. Maar Ja, ik nou, moet even een stukje die kant op te en zwemmen. vooral de mensen op de Waddeneilanden weten natuurlijk precies waar de mooie plekjes zijn, hè, de echte eilanders. Ja, dat zijn de meeste eigenwijzen, de eilanders zelf? Nou, dat wil ik niet direct zeggen, maar ze zijn wel bekwaam in ieder geval in het kiezen van de rustige stukjes waar wij niet altijd bewaken. Ja. Maar goed, de reden waarom we met het afgebakende gebied werken is om juist duidelijk aan te geven dat je daar onder toezicht kunt zwemmen. En als je daar buiten wil zwemmen, natuurlijk kan dat houden we ook in de gaten. Alleen duurt het soms wat langer voordat we daar zijn. Ja. Komende snijn is er een selectiedag. Er zijn al 50 mensen die hem inschreeuwen. Hè? Wat gebeurt er op zo'n dag? Wat moet je doen? Ja, nou, we hebben natuurlijk een nieuwe aanwas van lifeguards nodig elk jaar. We hebben de huidige lifeguards die ervaren zijn, die altijd in het zomerseizoen weer terugkomen. Maar de selectiedag is echt bedoeld om 35 mensen in ieder geval nieuw te kunnen vinden. Nou, we zeggen in elk geval al zwembeelden. Dat Ja. liep het me logisch. Je moet te zwemmen kennen. Ja, absoluut. 400 meter binnen 8 minuten. Dat is een fysieke eis. In principe als je... Het is geen Olympisch record, maar het is wel... Ja, het is geen het is wel Olympisch pittig. record. Iemand die gewoon een borstslag kan doen en daarvoor traint, Ja. die zou dat makkelijk kunnen halen. We doen een hardlooptest. We hebben een persoonlijk gesprekje waar we even proberen door te prikken waarom je nou echt lifeguard wil worden. Dus de motivatie, maar ook achterkomen of iemand zelfredzaam is. En dat testen we ook tijdens een samenwerkingsopdracht die heel belangrijk is om te zien welke rol je speelt in een team. Ja. Jij bent al een keer gered, toch? Door de Ik ben, KNRM? ja, helaas. Ja, dat was op de Wadden. Maar dat was midden op de Waddenzee toen de ankerketting brak. Oh ja. En toen moest de reddingsboot ook echt uitvaren. Ja, maar dat was waarschijnlijk dan niet een lifeguard die vanaf het strand... Nee, dat Nee, waren dit- hoe noem je dat? De opstappers. Ja, het is inderdaad het KNRM reddingsstation, maar het betekent we zijn dezelfde organisatie, allemaal van de Koninklijke Nederlandse Reddingmaatschappij. En daarin is ook samenwerking met het reddingsstation en dus de lifeguards die dagelijks van 10 tot 6 op het strand aanwezig zijn, die is optimaal. Dus op het moment dat er een grotere redding is in de zomerseizoen, dan weten de lifeguards ook direct het reddingsstation van de KNRM te benaderen om extra hulp in te schakelen. Maar die lifeguards die zijn ook echt nodig, want ze zijn er sinds 2010. Ja. Maar dat is echt noodzakelijk? Ja, we zijn gevraagd door de gemeente van de eilanden om deze strandbewakingstaak uit te voeren. En waarom? Omdat er toezicht nodig is op de strandbewaking. Op de toeristen die daar gaan zwemmen, maar ook natuurlijk op de eilanders. Maar kun je meer al massief eens omtonen dat het echt helpt met dat je hem er zit? Ja, we hebben elk jaar ruim 1200 EHBO-gevallen, noemen we dat. En dat zijn kleine EHBO-gevallen, maar ook grotere EHBO-gevallen. Er zitten altijd reddingen tussen die daadwerkelijk, als we niet waren geweest, levensbedreigend zouden zijn geweest. En dat kan je nooit inschatten hoe dat afgelopen was als Nee. er geen toezicht was. Maar dat er reddingen worden uitgevoerd door oplettende lifeguards, dat is een feit. Ja. En dus binnen zijn enig op de Watereilanden. Snijn dus die selectiedag. Ja. Mensen ertussen zitten te sjen en die denken, nou, dit Opgeven, ja. als Jij je kent het nog? Als je het leuk lijkt, dan ga snel naar redderworden.nl. Dat is onze website. Daar kan je nu nog steeds inschrijven. Dan krijg je direct van ons de uitnodiging om deel te nemen aan de selectiedag. En die is in Amsterdam. Die is in Amsterdam. Lukt het je niet komende zondag, dan hebben we nog mogelijk een tweede selectiedag. Dus twijfel niet om je in te schrijven en we zien het graag tegemoet. Redderworden.nl. Heel Wat goed. voor dat, Joeke? Nee, maar misschien van mijn baan oorperen hier. Ja, nou, maar weet. Dank u wel. Ja, deze weekend in Bient 100-plussers, want we worden heel tijd ouder met elkaar. Van de weekend wie in het Nijs dat in 15 jaar tijd het tal 100-jarigen verdubbelen is. In Friesland ben je op het stuit 22 mensen niet ouder als 100 jaar binnen. Elke Bakker is 105 en werd het nog altijd zelfstandig in Dokkum. Ik heb heel veel meegemaakt. Ik heb een hele mooie tijd gehad. One small step for man, one giant leap for mankind. Zul je op de deur? Nee, nee. iPhone. Osama bin Laden is dead. Ik wil nog wel voor langer, maar ja, je weet het niet nog. Ilke Bakker redt hem zelfs prima in zijn eigen huis hier in Dokkum. Is nog oze krek op hem zelfs. Je moet
net naar de kapper gaan. Een beetje doof somtijden, maar ja, dat mooi als je 105 binnen. Wat ben je? 105. 104. Dat is een hele leeftijd. Op de size ben geladen, hè? Ja. Want je bent wel van doel om 106 te worden. 110 hadden bij zijn. 110? Ja. Hoe is het om haast 106 te wezen? Hoe viel je? Ik wil er niks van. Ik ga naar een bril, ik ga niks. Ik bemoei me nergens mee. Dat is zijn motto van de laatste jaren. Net te volle progresseren. Stadehoorn is zijn vrouw lietse worden. Maar dat giet zo gestaag, daar verneem je niet van, zei er. Het is wel dat je trouwen uit je been houdt. Dat is voor jou het meeste nou. Want jij is nou het meisje bent, dan dat is het grote verschil bedoel ik nog maar. Hè. En dat is het meiste. Deze periode werd ik nou in zit, bedoel je? Dat je trouwt binnen ben. Wie leeft in nou? Ze zit er een oud wiefje hier om met wien en eren, maar samen een beetje. Ja. En als je dan waarom denken, hierheen, hoe mooi dat is. Hè? Zonder je ergens naar, je dood gewoon. Ja. Ja, en dat zijn de meeste tijden in je leven. En dat er daar nou mooi zit, dat die mooiste tijd west had. Nee, want progresseren, dat docht er net. Dat is het geheim misschien van je leven, hè. Je zit er nergens mee, want als je er nog mee ziet, dan zit je er maar met de holle en zo, hè. Met alles en alles. Dan progresseer je te volle. Ja. Dat doe je ook net. Nee, eet en drink, sisa. Lekker, ja. Nou. Ja, prachtig. Doet de uitjouwen van Maarten Westmaas in Vregen een boek over het watermaatje, hoegde er erin geen seconde naar te denken. Het resultaat van een ierlang fotosmaatje op en roen het wetter. Dat laat je hier op tafel. Een prachtig boek is het worden. Dankjewel. Maarten, welkom. Een Drent, want je woont in Drenthe en de zee, dat gaat samen? Nou, ik ben geboren in Castricum in Noord-Holland, Castricum aan zee. Dus ik heb altijd wel wat met de zee gehad. Vroeger, als ik uit school kwam, dan gingen we naar het strand en dan gingen we zwemmen. En daarna weer naar huis, lekker eten. Ja. Dus het strand en de zee hebben me altijd wel getrokken. Maar ja, we zijn verhuisd naar Drenthe en daar woon ik nu hartstikke goed. Ja, en dan komt dit voorbij. Veel fotografen en schrijvers gingen je natuurlijk voor. Ik bedoel, de Waddenzee is misschien wel een van de meest gefotografeerde zeeën. Absoluut. Waarom is dit boek dan toch anders? Nou ja, we hebben geprobeerd om, want er bestaan heel veel mooie fotoboeken van de Wadden en er staat dan niet zo heel veel informatie in. En er zijn heel veel informatieve boeken waar dan wat minder foto's in staan. We hebben echt geprobeerd een heel mooi, aantrekkelijk boek te maken waarin en de geschiedenis en mooie fotografie samenkomen. En voor mij is het echt een ode aan de Wadden geworden, echt een liefdesbetuiging aan het Waddengebied. Ja. En je ik hoop dat dat overkomt. Je bent een beetje verliefd op geworden? Nee, dat is wel zo. Ja, nee, het is een prachtig gebied. Het is het mooiste gebied van Nederland in mijn ogen. Ja. Het ruigste ook. En ik mag er graag komen. Dit is een van de foto's uit het boek. Ja. Waar is dit? Ameland. Ja, vlak bij de boot. En dan heb je soms op de dijk van die hele grote groepen vogels en dan komen er 2 fietsers aan. Ik dacht, daar moet ik wel even een foto van maken. Ja, precies. Natuurlijk. En dan vliegt het op. Ja. Ja. Persoonlijke verhalen staan ook in het boek. Onder andere het verhaal over Geurt. Ja, Geurt Busser, de Waddenschilder. Waarom moest hij erin? Nou, ten eerste omdat hij de beste aquarellist ter wereld is. Hij maakt ook de grootste aquarellen van de wereld. Ja, we zien hem hier. Ja. Zo werkt hij. En ik mocht 3 dagen met hem meevaren. En dat was fantastisch. Het is een hele aardige man. En hij weet ontzettend veel van de Wadden. Hij heeft ook als een van de enigen een vergunning om bij Rottum te mogen droogvallen, om daar te schilderen. Daar heeft hij hard voor gevochten. Op dit moment is hij weer in een strijd verwikkeld omdat hij geen aanlegplaats heeft, wat echt heel zonde is. En ik mocht 3 dagen met hem mee. En ja, je hebt 3 dagen, 24 uur gewoon. Jullie hebben je droog laten vallen daar. We hebben sigaartjes gerookt en gekletst. En hij heeft me dingen verteld over de Wadden die ik echt niet wist. Bijvoorbeeld dat je aan elk Waddeneiland, aan de wolk die erboven hangt, kan zien welk eiland het is. Dus als je in de verte een wolk ziet, dan weet je welk eiland het is. Weet jij dat ook als KNRM? Ja, je moet wel op grote afstand. Dus vanaf het strand kan je het helaas niet zien. Maar van eiland naar eiland zou je dat in theorie kunnen zien. Klopt. Ja.
Nou, dat vind ik fantastische verhalen. En daarom vond ik het ook heel belangrijk om mensen te interviewen. Ik begrijp in het verhaal van Geurt dat het bijna nog een wonder is dat je hier nu aan tafel zit. Ja, we zijn dus gered door de KNRM. Dat was het verhaal van de KNRM, ja. Precies. Ja, want we waren drooggevallen. Hij wou schilderen. En toen moest het vloed worden. En het water kwam wel op, maar het stormde verschrikkelijk. En er kwam niet genoeg water in de Waddenzee. En toen brak de ankerketting. En heel langzaam wrikten we zo naar Schiermonnikoog. En toen moest er heel gauw de KNRM gebeld worden. Ja. Maar gelukkig eind goed, al goed. Ja, precies. Een heel mooi avontuur. Prachtig. En je maakt ook heel veel studies van de gebieden die je fotografeert. Ja. Wat is je dan vooral opgevallen aan de Wadden? Het is de wijdheid en de ruimte die heel veel mensen aantrekt. Ik bedoel, iedereen die er komt is er dol op. Ik bedoel, je hebt alle gasten, mensen hebben 1 eiland of alle eilanden. Maar mensen houden gewoon van het gebied. En dat vind ik heel prachtig. Dat heb ik zelf ook. Ja, een persoon uit het boek die ook van het gebied houdt is Wiepke Toxopeus. Ja. Wie is zij? Zij heeft haar jeugd doorgebracht op Rottumeroog. Haar vader was de laatste voogd van Rottum. En tot haar 15e heeft ze daar gewoond. En dus in haar eigen ogen een hele normale jeugd gehad. Maar in de ogen van alle Nederlanders verder is het natuurlijk heel bijzonder om op te groeien tussen de zeehonden en tussen de meeuwen. Hoe was het om met haar terug te gaan? Ja, leuk. Ik vond het heel interessant. We moesten eerst in een rubberbootje en toen moesten we overboord stappen. Dus in onze onderbroek liepen we naar Rottum toe, Rottumeroog. En het eerste wat zij deed was een aangespoelde tak pakken. Dus ik zei, Wiepke, waarom doe je dat dan? Ze zei, nou, daar kom je nog wel achter, dat komt wel. En we lopen het eiland op en het eerste wat er gebeurt is, we worden aangevallen door meeuwen en zij houdt die stok omhoog. Dus dat zit echt in haar. Ze weet precies hoe het gaat daar op dat eiland en wat je moet doen. En dat vond ik heel erg interessant. Dat was echt hartstikke leuk. Je hebt een jaar over de Wadden gezworven. Heb je nu ook echt een favoriete plek daar? Nou ja, nee, het is overal prachtig. Van de Razende Bol tot aan Rottum. Het heeft allemaal mooie plekken. Maar als ik dan, want heel veel mensen vragen dat. En als ik dan toch een eiland moet kiezen, dan denk ik Terschelling is het meest divers. Daar heb je de meeste landschappen, maar ook het mooie culturele leven. Zoals Oerol bijvoorbeeld, daar heb ik ook gefotografeerd. En daar heb ik me ook in ondergedompeld. Dat is fantastisch. Dus je hebt alles samen op Terschelling, terwijl je dan tegelijkertijd alle andere eilanden ook tekort doet, want ze zijn allemaal prachtig. En ze worden allemaal beschreven in dit boek, De Wadden. Ja. Dankjewel. Jimmeke, bedankt voor je komst. Ja, dit weer bient. Morgen dan weer we de verzels weer. En voor nu nog een hele noffelijke jong verder. Morgen in Wien zit Fred de Boer aan tafel. Fred de Boer, dat is de haattrainer van Sportclub Heerenveen. Ja, van de Vrolie dan, hè?